zit erin? Shit, wat zit erin? Oh, zal ik nog centjes zien? Hey, dat wist hem net. Oepsie. Dit wordt wel heel fleurig en vrolijk en blierd en kleurig. Rustig zijn, dat hoeft net niet. Nou, toen even. Ja, dat was kleurig. Ja, goedemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Laat eens zien, wat hier is toch een tasje? Hé, Hiske. Hier is toch een mooi tasje, Hilda? Wat is dit? Oh, krijg het zoals mem. Want mem hier een tasje. En hoe Hilda echt een tasje, hè? Wat zit erin? Shit, wat zit erin? Oh, zal ik nog centjes zien? Hey, dat wist mem net. Oepsie. Oh. Van mem. Dank je. Jeske. Hi. Oh. Jeske is dus vriend, hè? Zullen we even de beestjes eraf? Knietjes en de geitjes? Jeske, kom. En daar kwamen de familie van der Veertje. Die gaan ook even mij naar achter naar de beestjes. Sake en Jelke zijn naar de voetbalskwal in Drachten. Dus die ben lekker ontballen. Het is heerlijk waar. Ik wil aanstaan nog even bij de decor. Oh, Tjibbe vindt een beetje koud. Nou, als de moed zeg op Tjibbe. Oh, dat hier houdt is lekker warm. Ik wil vanmiddag eigenlijk nog even bij de decor steken dwaan. Even vast een eerste keer verder op. En we hebben natuurlijk Max Verstappen. Die stiet Paul, dus spannend, spannend. Mijn meisje hebben een hele mooie simmercd van. En ik neem je met mij. Wat is dit? Wees toch aan het fietsen? Wat is je? Ja, potjes erop. Oh ja, dat ken ik wel. Ja, ik ben net op de pas, hè? Nee, dat denk ik niet. Zo. Nou, een beetje. Ja. Nou, fietsen! Wat is je? Oh, ze wat zelf sturen? Ja, wat Oh, dat is nog net zo... Nee, ik ken ik wel sturen. Oh, zo kan ik zeggen. Dat kan nog net, denk ik. Dit is vet. Oh, wat leuk, joh. Nou, weer door een bakje koffie. Een beestje. Nee, nog steeds. Even naar buiten, een bakje koffie. Heerlijk. En opstarten. En dan een beetje zwemmen. Paak is te zwemmen, ja. Die gaat snijden man op te zwemmen. Ik geef wel in het verliezen volgens mij. Maar ik moet heel eerlijk wezen, ik kan me de snijden man net tas zetten. Dus ja, dan ben je eerlijk, hè. Nou, we gaan een bakje koffie halen. We gaan de beestjes neer. En we mogen de fiets even leren van Famke. Dan gaan we weer op naar huis en dan komen hij en Sake. Ik zou weer tussen met voetballen wij. Heel lekker pap. Kun je lekker op bedje, Sake is weer thuis. Is lekker voetballen, jongen? Ja. Wordt wat? Hij is 2 keer missen, man. En dat zie je weer eens toen. Dus ik moet eigenlijk ook Dan kun je weer inhalen. 2 Ja. keer inhalen. Ik weet net dat dat nog leuk is, maar even zien. 2 keer inhalen, dat lukt denk ik. Ja. En Sake had alleen wat oude kleren aan. Ik zal ook nog wat oude kleren aan. En wat gaan we dan doen? Dan geven we even verven. Geef een verfje. Ik had er zin in. Geef even de decor verven. Hij stelt nou nog even skuren. Ja. En dan geef je aan verven. Kan het mokkeltje op bed? Mij dan de BM-stand dan? De bruin? Ja. Ja, maar stoor de BM En staan. ook echt de oranje. Ik denk dat we eerst het green al je doen maken, maar we even zien hoe we doen. Ja. Eerst alles gewoon rollen, hè? Ja, en daarna gaan we even gewoon mijn kwast erin. Ja. Eerst even olieolie. En dan zien we wel, hè? Hoe goed dat het lukt. Strak plan slagen. Maar eerst skuren. Tja. Zo. Ja. Dan lijst het stakje aan, maar in gazes kleren is het, oké? Goed, even nog aan de zijkantje zo afvegen en dan lijst het even. Goed roeren. Reetje. Oh ja, dat is wel beter, hè? Dat staat hier maar de BM-stand? Ja, dat zijn 4 mei bruinen. We hebben maar even de appeltje en de sinaasappels steken. Ja, Welke BM is dit? dit met de appel in. Ja. Zo. Ja? Maar we hebben een bruine verfverting. En dat moest mij er allereerst, hè? Ja, dat is misschien wel handig. Ja, en dan moet ik zo'n plastiekjes. Die doe ik er eerst even op. Dan kunnen we het bakje 2 keer doen. Voor de kleuren. Dat is handig, hè? Ja, dat was 2 standen, hè? Ja. Nou, sure. Dan kun je het gewoon dus de sandwich zien. Ja. Controle een beetje verder, maar dan kun je hier
beetje. Shit. Nou, dan komt de oer afwerken, dan verdeelt het wel. Stop. Ja. Muziekje maar. Zie je? Ja. Ik denk dat boven een keer wat is en minder bij. Begin met je ronde, schat. Begin maar je ronde. Wauw, mooie kleur. Ik wil leuk bij die houtnertjes. Dat is echt een echte beemstam heet. Ja. Dat is leuk. Als je de appelbeer zo donker erin, hè? Ja. Ja. Zo denk ik dat die is. Hoe vier ik Gaat op? ook. Ja, ga maar zien, dat is mooi af. Ga ik zo vier ik op het Goed zo, joh. men begint dan met de beginnen daar. Ja. En daarna doet ze de appels en ik kom door eens staan. Dat rollen krijgen we breder. Ja, is er al even. Zo Ja. mooi donker rooien. Dus Broek in op dit deze. hoekje staat ik maar even. Volgende keer toch gewoon binnen het huis zelf. Ja, maar in dit hoekje alleen maar. Ja. Shit. Want maak het niet een keer. Maak het niet zo'n keer ook een keer gaan Ja, doen. dat is ook niet. Ja. Ja, we hadden dat er onder, hè? Ja. Kun je het laten staan? Oh ja. Nog even op mij. Dat is een mooie combinatie met kleurzaken. Maken we wel lekker deken op zaken. Dus een deken op tekenen. Ja? Ja, heel goed. Ik wil best vier. Dit is wel leuk werk, Sjarkie. Nou, dan zou het wel ABM in de slip kunnen. Nou, dat is samen kleed. Ik dacht dat het meer werd. Dat is zo. Dekklaar is mooi. Ik Ja. dacht dat Jonan nog eens behoort. Zo. Dit wordt wel heel fleurig en vrolijk en blierd en kleurig. Oké. Oh shit. Dat is geen andere kleur aan jou, hè? Hè? Nee, maar dat wist het even. Dan hak ik het naaien hoor. Dat is weer. Paarse zaak. Oh, dit is wel een mooie kleur, hè? Beetje gelig. Geelgreen wat, ja. Ja. Hoe is het? Limegroen? Toch? Nee, hè? Weet ik niet. Oh. Nee, volgens mij limegroen. Kijk eens, die loopt 3 keer door een kist. Welke? Die achterin, Ja. ja. Deze? Ja, die dekt net heel goed. Maar dan hebben we niks. Kom door. Mooi, Elke. Die ken wel eens nou. Die keer wel. Ik heb wel schilderen zaken, dus dat is hartstikke netjes. Ik Hè? ga nou titel dat misschien doen. Oh, maar je zult meer verf erop dan, hè? Dat wordt beter. Ja. Pak ze het vaker naar je verf. Kan best. Of zet ze hem in de middendeel, hè? Of dus steeds tussen bovenkant. Ja? Ja. Tot mijn derde opgetreden. Ja. Ik kan nou wel weer naar je verf pakken. Ja. Gewoon nog op. Ja, maar als je heel wat dikke verf pakt, dan pakt het niet beter. Die krijg ik. Aangriende knubbels, hè? Nou, die haast wel eens vaker van yes in yes line. Maar zie je, hij had dat bij hem staan wel klaar. Toppertje hoor. Want die helpen, ja, maar je gaat net zoveel helpen meer. Nee. Hij kan mij zo liefsten. Ja, ik ging er ook mis, zeker wel. Nou, ja, een eentje. Hij kan mij zo liefsten. Dat word ik dan zo. Ah, dat wordt met mij helpen. Dan moet je nog iets. Ik ga Grutter. Ja, ik heb het al. Zullen zeggen hoe daar een beetje in dit. Zeker het randje erin? Ja. Die zek al wel stop. Heb ik er nog? Wat er nog een beetje? Nou, nou, ja. Ja. Ik denk het wel. Rustig zo, dat doe ik net zo. Kijk dan wat. Wij liggen op. Je moet maar hoe die ribbeltjes in en aan. Ja, klasse. Zit een haan in het paard. Mooi kleurke. Ja, toppie, toppie. Dan gaan we de ratje nog een beetje bij de litsen. Als er even een boterham komt, dan doen we erin. Ja, dan kun je jong gewoon en morgen nog een keer broeken. Ik zijn poetjes pakken voor om de kwasten en de rollers.
Mooi man. Klasse, jongens. Ik krijg nog een beetje de hoekjes om. Ja, dat ligt er voor op, hè? Ja, maar niks. Het is wel leuk dat verschil. Ja. Komt u maar. Deze steek nog. Nu wil ik iets meer. Zweer. We weten nog niks. Hoeveel? Met mijn vinger erin. Oh no. Oh no, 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 no. Net bij de was. Jongen. Handvol. Ja, komt u maar. Volgende. Volgende. Huppatee. Leuk werk, Dirk. Dirk. Wie er met Dirk? Nee, jou ook. Oh. Nou, toen even. En mij doet het. Ja, dat was die handen nog steeds. rechtvaardig. Mij moet toch spelen. Jazeker. Nou, kunnen we die mooi bewaren? En nog? Doe met mijn jongen denk ik nog een keer. En misschien mogen mannen die liggen erin een keer. Maar ik even zien. Ja, die jongere die is een beetje... Ja, toch vind ik het ook wel heel mooi. Maar ik ben een beetje... Beetje zo. Ik vind die structuur ook wel mooi bij die beemstam, ja. Echt een beemstam. Structuur. Trek. Structuur. Structuur. Ja. Dank u voor, jongens. Hoi. Oh, is het chocolade? Is het lekker? Is het lekker slipt? Ja. En wat gaan we zien zaken? Formule 1. Op welke plakje start Max? Wist dat ook? Even zien. Noem het zien, noem het Johan. Magnus en Bottas. Waar hebben we nog meer zaken? Ricciardo en Norris. Sainz en Perez. Ja. En Leclerc en Verstappen. Leclerc en Verstappen. En waar gaat winnen, denk je? Maar We hopen Max, hè? Zin in? Met Mac. Die lekker wedstrijdje. Wie, hij van de boel, hij Ildo en ik, mijn omke Chip op het fiets geweest. Ja, beestjesdingen. Ja, op een mooie trouw-fietske. Ja. En Zaken had de voetbal geweest. En we hadden decorverven. Ja. Toch? Ja. En ook gaan we de Formule 1 wedstrijdje. We zo'n ze vond je het nou een leuke vlog? Abonneer je. En zet een like en konijn. Als je het net hetzelfde gedaan hebt, dan heb ik ook nog. Want met dit vlog